K1 Max finale tot 70 kilogram. De twee beste vechters in die categorie. Boerkau, Por Pramuk en Andy Sauer uit Nederland. Tot nog toe geen eenduidig voordeel voor een van beiden. Ja. Het is goed. En dat kan in het nadeel werken van Sauer natuurlijk. Maar tot nog toe heeft de Nederlander zich daar weinig aan laten liggen. Ja, mooi hoor, zeg je dat. Hij pakt dat BNB, wil hem vegen. Maar Boerkau springt er overheen. Tegenwoordigheid van geest kun je de tuin niet ontzeggen. En ook dat is knap. Zo. Een aardige penalty wordt er gegeven door Boerkau. Het wordt tijd dat Sauer even in deze ronde ook toch even zijn zaken op een rijtje zet. Het is vrij gelijk opgegaan, die twee ronden hier aan vooraf gaan. Ook al omdat de Thai echt veel beet pakt en wat minder doet nu dan. Tot nog toe dan in ieder geval. Sauer was beter met stoten. De Thai trapt wat meer. Maar raakt ook niet echt veel aan dat gooiwerk. Het is... Ja. Het kost natuurlijk ook vreselijk veel energie. Beet gepakt worden, op de grond gegooid worden door Boerkau. En daar, ja, daar kun je boeren. Maar het maakt de partij niet mooi. Sauer wil die wedstrijd vechten. Wil technieken laten zien. Boerkau doet de techniek die hij heeft geleerd. In Thailand scoort dat, ja natuurlijk. De leer je niet af, dat zijn dingen die ze hebben ingesleten. Boerkau gooit zijn gewicht goed naar voren. Kan daardoor niet geveegd worden door Sauer. Derde ronde. Ja, je kunt bijna niet tegen die man aanstaan, want je ligt echt in no time op de grond. Het blijft een aparte techniek hoor. Iets dat vanaf kinds af aan wordt geleerd. Dat draaien, het gewicht gebruiken van je partner, van je tegenstander die naar voren leunt. En meteen doorsturen. Het gaat bijna met achterloos gemak bij Boerkau. Het kost hem geen enkele energie, dat zie je ook. En het vreet energie bij de tegenstander. Het werkt irritatie op. Je kunt daardoor een opening creëren. Een machtig wapen. Tot nog toe. Nog niet volledig kunnen gebruiken, maar wat gaat het worden, zeg. Beide heffen de armen. Ja, de wedstrijd ging heel gelijk op in de eerste ronde. Natuurlijk kwam Boerkau met dat gooien en smijtwerk in die derde ronde, maar scoort dat genoeg? Dat is de vraag. Heeft hij daarmee in de ogen van de jury gescoord? Krijgt hij de wedstrijd of krijgen we een extra ronde? Dat is de vraag. Het was geen mooie wedstrijd, tot nog toe. Niet helemaal zijn schuld natuurlijk. Boerkau die heel bewust naar voren loopt en een beet probeert te pakken en keer op keer probeert te gooien. Terwijl Sauer probeert te boksen, probeert te knokken. Maar geeft Boerkau zijn ongelijk. Hij weet dat daar zijn kracht ligt. Hij weet dat Sauer in dat clinchwerk weinig te vertellen heeft. Daar dat mooie werk, dat mooie springende ontwijken van Boerkau op die beenveeg van Sauer. En die Sauer uit Den Bosch. Onbeslist. En weer een onbeslist. Ja hoor, een ronde extra. One extra round. En nu zal de korte rondes die Sauer gedraaid heeft in die voorgaande wedstrijd, die zullen goed van pas komen. Hij heeft er wel wat meer op zitten. Extra round, de vierde ronde tussen Boerkau, Por Pramuk en Andy Sauer uit Nederland.
Sauer meteen in die aanval. Ja, hij weet dat de kans voor het grote geld hier binnen handbereik ligt. Als hij wint, krijgt hij 75.000 euro. De verliezer gaat naar huis met 15.000 euro. Een mooi bedrag, maar uiteraard niet te vergelijken met de hoofdprijs. Alles kan nog. Wie wint de extra ronde? Theoretisch kan er nog één ronde bij komen. Maximaal 5 in zo'n finale. Alleen maar in de finale overigens. En weer de prachtige worp van Burkau. Zou die duidelijk vermoeid raakt, ook dat door het gooiwerk. Die in die eerste paar ronden meer antwoord had op het smijtwerk van de Thai. Daar goed in mee komt, maar nu al diverse malen onderuit is gegaan. Sauer die probeert, ja, dat goed, om dat goed wegkomt. Scoort zelf veel met zijn stoten, maar niet met zijn benen. Vooral die linkerhoek op het lichaam. Maar tot nog toe heeft de Thai er weinig last van. En dit vreet energie hoor. In deze vierde ronde. Ze zijn er allebei aardig doorheen. Dat zie je ook. Ook Burkau. Natuurlijk, die hebben ook al 2x3 ronden moeten vechten in die voorgaande wedstrijd. De kans is groot dat hier volgend jaar weer een paar Nederlanders mee zullen doen in het circuit. Want ook in Nederland is er een K1 Max circuit opgezet. En daar zullen we binnenkort veel meer van gaan horen. Net zoals van de grote K1-wedstrijden die door Simon Rus georganiseerd gaan worden volgend jaar in de arena. Op zaterdag 13 mei. Maar voorlopig deze twee. Burkau en Andy Sauer. Sauer die weet dat hij van zijn stoten moet hebben. En die zich beklaagt nu bij de referee dat Burkau hem steeds beetpakt. Ja, op zich is daar wel wat voor te zeggen. Het is niet iets wat hoort bij het K1 kickboksen. En je moet je natuurlijk wel houden aan de regels. Ten slotte mag ook een Sauer niet gooien in deze wedstrijd. Al betwijfel ik of dat zal lukken bij deze oersterke taai uit die tegenover hem staat. Deze Burkau. De man heeft een geweldig gevoel voor balansverstoring. Nu knieën van Sauer op de bovenbenen van Burkau. En een korte versnelling aan het eind van deze ronde. Beide heffen de ademen weer. Nou. Ja, om eerlijk te waar te zeggen, ik vond er niet echt veel verschil tussen zitten hoor.